goed zeg. Lekkere bal van Karel Eiting. Daar is Tadić voor de goal. En daar is een hele vroege treffer in deze tweede helft. En Ajax met een doelpunt van Dusan Tadić op een 2-0 voorsprong bij Sturm Graz. Hier alsnog de goal. Ja, de regisseur was het even kwijt. Tadić denkt, nou, dan doe ik het toch gewoon een keer zelf. 2-0 voor Ajax. Dusan Tadić, de man van de wedstrijd, nu al. En nu Tadić, die zorgt voor 0-1. Een enorme opluchting bij alles wat Ajax is. En Ajax kan door. Met Taliafico. Veel mensen van het doel. En daar is Dusan Tadić. 3-1. Een mokerslag, kort voor rust. Ziyech, combinatie gezocht door die twee. Een muur aan de Emmenaren en daar het doelpunt. Want Tadić die frommelt, die wandelt hem binnen. Als hem de kans geboden wordt op deze manier. Ook in de spaarstand kom je nog tot doelpunten. Want het verweer van Emmen is minimaal. Neres, Tadić bij zich. Daar is de paas op Tadić en daar is nummer 3 voor Ajax. Neres wordt bedankt, Tadić scoort. Het is zijn derde van het seizoen. En Vitesse wordt volledig overklast door Ajax. Zie je echt buitenkantje links. Ja, mooi voorgegeven. En Tadić maakt het dan af. Maar de complimenten die gaan meteen naar de man van de assist. Naar Ziyech. Ziyech. En dan is hij voor Tadić. En is het 5-0. Dusan Tadić, die al eerder klaar stond om een treffer te maken in deze wedstrijd. Dat was die strafschop, maar die werd geannuleerd. Dus hij heeft er even op moeten wachten. Bij een stand van 2-0 Tadić en leidt Ajax dus met 3-0 in Friesland. Is Verdonk nu voor zich. Ziyech aangesloten. Terug naar Neres. Neres. En dan is het daar 3-0. Doelpunt te maken Tadić. Assist Neres. En zo heeft de Johan Cruijff Arena weer wat te juichen. Met 11 tegen 10. En duurde het tot de 80ste minuut. Ziyech. Tadić krijgt die bal en die moet hem raken en maken. En dat doet hij. Goal! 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 Ajax 1-1. Geweldige actie van Dusan Tadić. Die doorzet en doorzet en worstelt en bovenkomt en scoort. Het is weer Tadić. Dusan Tadić. En nu wel. Ajax leidt 0-1 in Athene. Ajax verovert Athene op deze manier. Nog even volhouden, zo'n 25 minuten. Grieken gaan wisselen. Lucas Boye komt eraan. Neres stond niet buitenspel. En Tadić, goal! Goal! Goal van Ajax, 0-2. Ajax gaat naar de knock-outfase Champions League en we krijgen nog een toetje over een week of twee als Bayern München naar de Johan Cruijff Arena komt. En dan kun je frank en vrij spelen tegen die Duitsers. Zeer fraai, 1-3 en hier wordt het 1-4. Ja, wordt het nog 1-4 ook. Omdat ze een beetje staan te slapen is. Tadić, man die dat doelpunt weet te maken. We zijn achtste van het seizoen. Ziyech, Van der Beek. Van der Beek zelf. Oh, en de binnenloper van Tadić. Vlag blijft omlaag. Doelpunt. Ajax 1-1. Uur op de klok. Het geduld van Ajax wordt beloond. Sukkelt Bayern bijna in slaap. En slaat dan toe. Hoeveel passes gingen er vooraf aan het doelpunt van Dusan Tadić?
Hij maakte hem in Athene. Hij maakte hem in Amsterdam ook. Ajax, virtueel groepswinnaar. 10 tegen 10. 9-8 minuten op de klok. Paas is goed, zegt van Hakim Ziyech. Tadić met de kans. En via de onderkant van de lat maakt hij dat dan ook geweldig af. En daar is dan de openingstreffer voor Ajax. Tadić achter de bal. Oog in oog met Radomir Novakovic, die 18-jarige keeper. 13e minuut, Dusan Tadić en Ajax staat met 1-0 voor. Sneu voor Roda, dat best behoorlijk aan de wedstrijd begon. Maar deze gaat er feilloos in en daarmee verdubbelt Ajax in de 60e minuut. De voorsprong, zeer besluitvaardig genomen. De spelers dus totaal geen last. Schöne. En daar helemaal vrij en dus raakt Tadić. Opmerkelijk hoeveel ruimte hij daar heeft. En zo is de eerste kans gelijk een goal. Ziyech is mee. Tadić, Floranus, verkeerde inschatting en 2-1 Ajax. Het gaat hard met de goals. De tweede voor Tadić. Na de combinatie met Hakim Ziyech. Christensen, Oenestal redt. De rebound is er wel. En dan is daar het doelpunt van Dusan Tadić. En is het 3-0 voor Ajax. Christensen, wel een doelpunt gehouden door de doelman van VVV. Tadić is daarna het meest attent. Dusan Tadić. 1-0 voor Ajax. 14e doelpunt van het seizoen voor topscorer Tadić. Goed aangespeeld door De Jong. Hakim Ziyech met rechts. Tadić. Ja, binnen. Had de bal ook nog voor kunnen geven, Tadić. Maar uit een vrij lastige hoek schiet hij toch hard raak. En maakt hij zijn tweede doelpunt van de middag. Dusan Tadić. Oog in oog met Swinkels. Tadić. Het is 2-1 voor Ajax. Zestiende doelpunt van het seizoen voor Tadić. Die bal lijkt me uit. En dus ingooi voor Real, maar die krijgen ze niet. Neres langs Carvajal. Taliafico. Tadić, goal! Oh, weer een fout daar achterin. Nou, dit zou dan moeten zijn. En dat is er ook. Onwaarschijnlijk slecht verdedigd door Fortuna Sittard. Op het oog onschuldige crosspaas. Maar die wordt op deze manier verwerkt door Pinto Tadić. Met zijn 17e van het seizoen. Nu is Dolberg weg. Dolberg, Tadić naast hem. Tadić gaat er nog 4-0 van maken. Tweede voor hem. Op aangeven van Kasper Dolberg. Nabiat richting Dolberg en daar staat iets. Loopt daar prima weg. En maakt de openingstreffer. Het is nummer 19 van het seizoen. Nabiat de assist. Tadić met de goal. 72e minuut. Tadić op zoet. Dusan Tadić, 2-1 Ajax. Terugleggen. Nou, bij toeval komt de bal goed terecht. Bij Tadić geen buitenspel, geen sprake van. Toevalstreffers tellen ook.
is een heel naar moment voor Excelsior dat beter en beter in de wedstrijd kwam. Tadić mag de strafschop nemen en die schiet hij feilloos binnen. Komt hij op 22 treffers. Tadić. Dan zou je het etiketje onberispelijk op kunnen plakken. Tadić, pas weer. Hij mag en hij doet. En wat pas weer ook probeert die hoek in. Hij komt er niet bij. Ja, het is gewoon goed ingeschoten. Hij zal goed zijn. Schön. Huntelaar dan van dichtbij. Ja, dan nu wel de derde. Natuurlijk dient hij te worden nagekeken. En hij presteert er voor de 11e keer op rij. Om te scoren. Hij mag. Tadić. Het is 4-1. Doelpunt nummer 26 voor Tadić. Wat is een manschot. Maar de strafschop staat, blijft Tadić, scoort prima. Dat is een mooie goal. In de 68e minuut is het 1-3. En dit is Tadić. Schijnt de meest gretige nog op het veld, want nog één goal. Dan heeft hij net zoveel als Luc de Jong. En dat is deze. Hij jaagt hem bijna dwars door het net heen. Tadić met de 1-4. Het is een 28e van dit seizoen. Van der Beek. Ja, die zit binnen. In de korte hoek geschoten door Tadić. Ineens is daar een flits. Maar zoals altijd worden doelpunten bekeken en stond Tadić daar op het randje van, of misschien over het randje van. Hij is prachtig. Dat Jeroen Blind is fijn. Tagliafico. Ziyech. Nog eens Ziyech. En het doelpunt uiteindelijk van Tadić. Een intikkertje. Levert de 3-0 op. Een carambolage voor het doel. Valt de bal zomaar voor zijn voeten. Net dus gemist. Vorig jaar twee keer gemist. Eén keer voor Ajax, één keer voor Servië. Nog altijd 0-1 door Bisseswar. En nu 1-1. Dat is klasse. Dat is durf. Tadić je oligan. Tadić je Najbolji. Tadić. Dusan Tadić. En nu wel. Nou, toch geen gekke score. Twee van de drie penalties erin. Ajax 3. PAOK 1. En weer een heldenavond. Tadić, vorig jaar maakte hij dus vanaf diezelfde 11-meterstip de treffer. Die het verschil maakte. Tadić nu weer. En die schiet hem keurig. Ja, de keeper blijft staan omdat Tadić over het algemeen nog wel eens een bal door het midden wil spelen. Maar dit is prima ingeschoten. Tadić. Tadić. Tadić! 2-0. Een echte 2-0. Morgen naar Monaco. Voor loten. Tijd voor het goede been. En bingo.
Twee keer raak tegen Paok, één keer mis. En dit is raak tegen Sparta. En zo leidt Ajax met 3-0 na 12 minuten voetballen in de tweede helft. Bal vrijgegeven, Huntelaar. En die gaat erin via de muur, ja. Maar is het via een Ajax-ziet? En dan kunnen ze altijd nog uitleggen dat het zo bedoeld is. Want ze stonden daar niet voor niks. Ze stonden daar om de boel een beetje te frustreren. Voorzet van Dest en daar is het doelpunt van Tadic. Dat is ontzettend snel in de tweede helft. Eerste minuut na rust. En Tadic slaat toe. Quincy Promes. Halverwege de eerste helft. En bij de eerste paal is het 2-0. Dusan Tadic. Tadic. Traoré terug. Tadic. En die puntelt hem erin. Voor 5-0. Zijn achtste van het seizoen. Na een drachtige samenwerking met Lassina Traoré. Tadic naar Traoré. Terug naar Tadic. Omweg. Tadic. Goal. 6-0. Drie stuks. Precies binnen 10 minuten van Ajax in de tweede helft. En dan scandeert het publiek voor de eerste keer voorzichtig. Nou, niet eens voorzichtig. 10. Tadic voor 0-3. En met 11 tegen 10 dan toch ook meteen de beslissing in deze wedstrijd. En hij schiet hem er rustig in. En daarmee gaat Ajax naar de halve finale. Wat inderdaad een strafschop is, dat is het. Dus mag Tadic aanleggen, mag Tadic scoren. Ah, die gaat prachtig daar in het dak van het doel. En in de 13e minuut is de 1-0 daar. Van de Beek, steekballetje, net niet. Weer een voet ertussen, kan het nog. En daar is de goal voor Ajax. Tadic, die met een gelukje weer in balbezit komt, maar dan heel rustig blijft. Een aanval aan de rechterkant van de Beek. Hier was het al bijna Tadic en dan komt die bal van een voet van... Hoekschop van Ziyech. Bal binnengeprikt, 2-0. Weer Tadic met het laatste tikje. De onrust bij Heerenveen in de verdediging. En in een paar minuten slaat Ajax nu toe via de captain. Legt klaar voor Labiat. Die legt hem klaar en dan is het schot geblokt. Omhaal, die gaat erin. Het doelpunt is daar van Dusan Tadic. En Ajax leidt. Toen zijn ze er eigenlijk alle vier bij betrokken. Aanvallend ingestelde mensen daar van Ajax. Kudus. Tadic. Tadic. Dat is een fantastische treffer van Dusan Tadic heel vroeg in de wedstrijd. Als enige 13 keer tegen Heerenveen heeft hij te scoren. En dat doet hij heel rustig. Mulder helemaal naar de verkeerde hoek. In de 28e minuut verdubbelt Ajax de voorsprong. De penalty van Tadic. Tadic zou hij dan zelf moeten doen uit de draai. Dat moet hij zeker. En dat is alsnog de 0-4. Nog in de eerste helft. Laatste minuut van de eerste helft. Het is net begonnen. Buitengewoon pijnlijk dit allemaal voor VVV. Tadic tegen Sportiello. En een prachtige penalty. Ajax komt voor. Tadic kan zijn vijfde doelpunt gaan maken van dit seizoen. Dusan Tadic doet dat en schiet overtuigender raak dan afgelopen dinsdag. En zo is het 4-1 in zijn 200ste eredivisiewedstrijd. En 2-0, Tadic. Zo scoort hij meer dan een jaar niet. En zo scoort hij twee keer in een week in de Champions League. Nou, hij mag genomen. En hij zit erin. Ajax leidt met 2-0.
Daar waar Promes de vorige nog mocht nemen om wat aan zijn zelfvertrouwen te werken. Een goed werk van Schuurs. Ja, dit is een goal. Ja, dit is niet te missen ook voor Tadic. De 4-0. Goed werk van Bert Schuurs. Tadic met de strafschop en die schiet hij feilloos binnen. En zo wordt het 1-1 in de 59ste minuut. Tadic met zijn achtste van het seizoen. Tadic. Wordt de verrichting veranderd en dan gaat hij binnen. Dan heeft Ajax in de 8e minuut de zaken gerepareerd. Voor het doel alleen Ekkelenkamp en nu Labiat daar nog dieper. Tadic aan hemzelf en hoe? Jongen. Huntelaar aan het lopen voor Kluiber, dan tweede paal neerleggen. Prima uitgespeeld, Tadic 1-0. Mooie aanval. Nou, verlengd Haller. Hetzelfde geldt voor Tadic, Brobby. Tadic komt voor de goal, Brobby, Tadic. Ajax maakt het af. Schitterend gevoetbald. En het staat 3-1. Zo maken de invallers het verschil. Tadic, rustig, raak 1-1. Superbelangrijke goal voor Ajax. Dusan Tadic tegen Envogo en het is 1-1. Tadic oog en oog met Mulder. Tadic scoort en die schiet hem in de kruising. Zo is het 0-2. Heeft Ajax lucht in deze halve finale. Dus mag Tadic het overnieuw doen. En dit keer laat Pat het maar voor wat het is. En schiet Tadic de 3-0 alsnog binnen. Taliafico, de slapende Gamaleu. En levert het Ajax wat op? Jazeker, de 2-0. Dusan Tadic, zijn 16e in Europa in het shirt van Ajax. Gelijk dus met Suarez en Lerby. En het echt helemaal in het slot gooien. Voor zover dat niet al het geval is. Vervre zit er nog wel aan, maar het is 0-2. Daar had hij zich nog graag even onderscheiden, de doelman. Robbie kan hem laten lopen en dan ligt het helemaal open voor Tadic. En die schiet hem dan binnen en dan wordt het alsnog 4-0. Kinderlijk eenvoudig weer. Slim overstapje. Tadic onberispelijk, maakt zijn 13e van het seizoen. Ja, dat doet hij ondanks het verweer van Mulder. Ajax op gelijke hoogte. Tadic. Boom! Oh, ho, ho. Schroeiplek in het net. Wat een ongelooflijk harde knal van Tadic. Het staat 4-0. Berghuis de mogelijkheid krijgt om er 5-0 van te maken. Of in ieder geval Tadic daar de gelegenheid voor te geven. Het staat 5-0. Tadic. Vraag even van Berghuis die er 5-0 van maakt. Timber over Stevens heen. Nee, net niet. Maar Stevens ook in de herkansing. Nee, dan gaat hij toch binnen. Het is een beetje een rommel en een frommel doelpunt. Tadic wil hem graag hebben. Hij krijgt hem vooralsnog ook. Op het uur spelen. Goeie bal, Blind. Draait Tadic, 3-0. De 38ste minuut. Even kijken of hier de onderste voor Tadic nog komt. En die komt er. Dan is het feest voor Ajax meer dan compleet. Is dubbel en dwars terugbetaald. Is er nog een extra punt gezet. Royce is steeds de eerste verdediger. En hier gaat hij er wel in.
Het is Tadic die knalt tegen de paal, maar die bal er wel in tikt. Au. Mazraoui, vlag blijft omlaag. Mazraoui, teruggetrokken bal en daar is hij dan. Dit is geen buitenspel. Tadic tikt hem binnen. Heilen heft dat buitenspel op. En zo staat Ajax in minuut 36 toch op voorsprong. Nu Tadic tegen Bijlo, maar hij schiet hem erin. En Ajax op 2-0. Ajax creëert vrijwel niets in deze wedstrijd, maar wordt nadrukkelijk geholpen door Feyenoord. 25. Dat is een lekkere bal, zeg, van Dusan Tadic. Geweldige vrije trap. Er lag ook bij Berghuis die plaats moest maken. Mazraoui. Tadic helemaal vrij en die moet hem erin schieten en het is 0-1. Altijd raak bij Tadic. Dit doelpunt kon niet uitblijven. Komt Ajax op voorsprong. Tadic schiet hem binnen. Allaire kiest positie en bij de tweede paal kan Tadic hem zo binnenschieten. Dat is al heel snel in de derde minuut dat Ajax een voorsprong komt. Gravenberg nadrukkelijk in dit feestje betrokken, want hij speelt natuurlijk een hoofdrol. Tadic. En die valt er in één keer in. Het is 2-2. Dusan Tadic met de gelijkmaker. Want waar het inderdaad alle hens aan dek was, valt die bal bij de tweede paal binnen. De aanvoerder van Ajax. En ook na een missende nummer 1 blijft Tadic Levenburg. Tadic door het midden. 2-1. Ajax. En ook niet vies van een beetje provocatie. Dusan Tadic. Dusan Tadic. Okoye op de lijn. Tadic. Ajax staat op voorsprong. Gelukje nu. De bal bij Taylor. Die Tadic wegstuurt. Die probeert het. Oh, schitterend. Dusan Tadic. Oog en oog met Tadic. Tadic onberispelijk. En zo staat Ajax vrij snel voor aan de dijk. In de 17e minuut. De eerste van het seizoen voor Tadic. Stoïcijns achter de bal met deze penalty. Wijndal. En kopbal. Sanchez. Brobby. Van Gassel nog. En dan zit hij er wel in. En geeft Tadic het laatste zetje. 5-0. Zijn tweede doelpunt van dit seizoen. Daar Brobby. Toch nog een redding. Heel knap van Van Gassel. En hier in zijn richting het midden van het strafschopgebied. En daar loopt dan Tadic de bal binnen. En staat Ajax met de eerste beste kans tussen de palen op voorsprong. Het is de 20e minuut. Tadic, Tadic. En die jaagt er wel overtuigend binnen. En zo komt Ajax op een 1-0 voorsprong. Tadic van Gassel. Klein kwartiertje onderweg. Tadic ramt hem binnen. Zo heeft Ajax de relatief snelle goal te pakken. Dan staat het op voorsprong in Rotterdam. Tadic. Berghuis naar Klaassen. Dit is goed snel gespeeld. Tadic, prachtig gespeeld door Ajax dit. Door het midden. Met daar eerst een bal vaste Tadic en uiteindelijk ook als eindpunt Dusan Tadic in deze aanval. Rensch, daar staat Klaassen en dan wordt hij door Tadic tot 1-0 gepromoveerd. Kijk hoe Tadic daar heel slim wegloopt uit de rug bij de Guzman. Tadic, 2 goals, 1 assist, 3-0 Ajax. Voor Tadic zijn 100ste in het Ajax-shirt.